Welcome, vis mensen. It is the month of November. November voor jullie vis mensen is zeer positief. En vis mensen, je moet leren. Leren wie je bent als een persoon. Je bent gedragen door Neptune. Neptune is de planeet van de unseen, oké? Daarom meestal ben je in je stilte, oké? Je meeste leuke tijd voor jullie vismensen is als je bent in je stilte, oké? Omdat je connect met je ogen gemakte. En dat is goed. Nou, vismensen, je begint de maand met de energies van Pluto. En je vormde in de derde week waar Jupiter komt in. En Jupiter is goed voor jullie vismensen. In je huis van geluk, jullie vismensen, gaat achterkomen dat een maag, een jong maag, misschien dus is je kind, misschien dus is iemand die misschien had je een relatie met deze persoon, een affaire met deze persoon creëert chaos voor jou, maar je komt daarachter. We gaan even kijken. Immortality is dat de eerste week begint je een situatie in balance om te brengen. Nou, als je recognize grijs, is dat daar is een situatie dat is aan het buren, maar is zoiets als je probeert stilte te voelen, wat is dit? Wat is dit? De eerste week is waar heel veel dingen worden kapot, oké? Het is zoiets als je zit te wegen, bring balance in the scale en dingen te wegen around jou. Voor jezelf even op een plekje te zetten en even achter te komen wat is beter voor jou, oké? Dus in de eerste week, mensen komen achter dat een young, ramly of boodschap person had some sort of informatie en documenten genomen, een post genomen. En mensen ook een ram gepakt en recognize dat de ram have access, either je huis of access je post. En neem een brief en die op de ram gepakt. A corporation institution sat out and recognized that the ram was degene that was in your house and access and name some form of documentatie en een brief. En die weet wie het is en gepakt deze ram. A tower moment is here. Sommige van jullie dat was in een relatie met een ram. Je besloten deze relatie of deze affaire met een Leo en een ram. Je besloten dus jong relatie of this affair te beëindigen. Mensen nou recognize en krijg inzicht en krijg inzicht van wat is gebeurd en recognize wat Leo heeft gedaan. En de relatie gaat je direct beëindigen, oké? Dan zien wij een situatie waar mensen recognize omdat de maag is nou kapot. Een jong maag, ik weet niet als dit is een kind, maar deze jong maag kan een buitenlandse persoon mastermind en creëren some sort of fraud. En mensen nou recognize dat deze jonge rammensen was in je huis. Oké, dus deze jonge rammensen was in je huis en neem een documentatie en een papier. En mensen ook komen achter wat deze jong ram en een jong maag formulate some sort of a fraudulent dingen. En die is nou kapot. A tower moment voor deze mensen. Dus het kan zijn dat sommige van jullie recognize that some sort of a fraud spelen, dat iemand, en het is een situatie, dames en heren, ik kan thuiskomen en ik voel zoals iemand was in mijn huis. En dit is een situatie waar jullie vismensen, omdat er is zoveel criminaliteit, dat is niet Nederlands terechtgekomen. En jullie willen bang of verrast te weten dat je eigen woord geven hoe ver ze kan gaan. Oké? En dit is van heervaren.
Oké, en daarom mensen moeten realiseren dat je bent too fair. Oké, mensen can overstep zijn eigen boundary. En doordat de corporation institution gaat nog keihard pakken een ram person, omdat die komt achter dat de ram person was degene dat was in je huis geweest. En this is what ik snap niet. Waarom alle posts worden niet digital? Oké? Want en meer digital politie online. Vanwege door dat. Waarom een brief en informatie, zoals dingen moeten naar je toe. Weet je, en mensen recognize en het gaat even achterkomen dat een ram meisje of een ram vrouw is een jonge person jonger dan jou. En die gaat nou achterkomen wat deze person, het was een ex-coworker, en die gaat deze person keihard aanpakken voor wat ze heeft gedaan. Despondency in de tweede week. En de tweede week, de week van despondency, heeft mee te maken met de genezing. Is zoiets als je ruim iets op. En je geneest een situatie. Okay, and whatever the issue and the situation is and the problem, je ruimt het op en je recognize wat is gebeurd, okay? Het is een zeer deceptieve ding en ik denk dat de overheid moet aanpakken, werkgevers, dat fraudulent gaat naar mensen huis. En dit gebeurt echt in Nederland. En weet je, het is een situatie waar werkgever kan too ver gaan. En totdat de overheid gaat deze mensen aanpakken, heel veel mensen zitten stress uit op zijn werk. Oké? Werkgever kan creëren zoveel chaos voor mensen. En ik kan het niet voorstellen waarom werkgevers denken dat ze hebben zoveel macht, weet je. En het is een situatie dat ik vind dat de overheid samen met werkgever en werknemer moet... werknemers hebben bescherming nodig, oké? Omdat deze rammeisje, wat zij heeft gedaan, en ik kom weg van, dat kan niet. Je mag misbruiken en je mag, omdat de positie dat je hebt om iemand data en informatie te access, dat mag niet eigenlijk, oké? Het is de overgrens van iemand recht. En ik denk dat heel veel zakenmensen, personeel officer, is niet van op de hoogte hoe ver en wat ze mag doen en wat ze mag niet doen, oké? Dus dit gebeurt. Oké, dus positive energy met je financial situatie. Vismensen are positive. Want ik zie dat sommige van jullie vismensen was onterecht behandeld. En je gaat echt keihard daarin op. En uitbetaling komt voor jou omdat je hebt gelijk. Wat is gebeurd, je hebt gelijk en een uitbetaling. Nou, mensen nou recognize wat een ram heeft gedaan. En dames en heren, ik zal zeggen, als iedereen kan een bewijssysteem in je huis zetten en beveiligingssysteem in je huis zetten, doe het. Omdat ik vind dat mensen overgaan mensenrecht toe veel. En echt, zet het op internet en laat mensen zien, de mensen dat de foute dingen doen. Totdat je krijgt mensen en pakt de mensen, ze zal niet daarvan leren. Oké? Dus succes komt omdat mensen gaan nou recognize hoe ver een ram meisje heeft gegaan. En is een oude coworker voor sommige van jullie. En jullie nou gaat echt die bedrijf pakken voor wat deze persoon heeft gedaan. Omdat je hebt bewijs. En daar kom je van een oneerlijk spelletje af. En dat is goed. Als we kijken, sommige van jullie, een tweelingvrouw dat heeft een kind voor jou, wil terug. En jij bent zoiets als nee. Ik heb geleerd wat is gebeurd tussen ons. Ik vind het goed. Een problematische situatie dat
een groep mensen have creëer. Je stond stevig in je schoenen en je stond stevig en zegt nee, deze situatie moet best wel opgelost. Omdat een corporation nou recognize hoe far mensen have gegaan en have creëer gewoon keihard van chaos. En dat is omdat, dames en heren, mensen liegen en mensen liggen keihard en mensen sprak de waarheid niet. En wanneer je pakt mensen daarop, die creëert illusion en die krijgt vrienden en kennis en vertelt de logens en deceptiveness en ik ga door en ik ga door. Dames en heren, je moet er nou stoppen. Vanwege doordat je creëert gewoon chaos, je creëert stress voor andere mensen mensen worden ziek. En weet je waarom? Omdat jij van jezelf kan niet eerlijk zijn. Dat betekent dat niet iedereen is niet eerlijk. Oké, so ik zie dat jullie vismensen gaat echt stevig in je schoenen staan tegen een onterecht situatie dat is gebeurd. Een scorpion is nou verdrietig en heel verdrietig omdat mensen recognize dat een scorpion zit gewoon rond te lopen, chaos te creëren en de waarheid niet te spreken. Zie je de nose? De meer dat de persoon de waarheid niet gesproken is, de meer dat die nose is gegroeid. Dus heel veel van jullie, misschien is je zus, misschien is een partner, voor sommige van jullie is je zus, sommige van jullie, je scorpion zus is boos geworden, omdat je scorpion zus, nou, kom achter dat, weet je, jij krijgt meer. En het is een situatie dat je beschermt je ouders. En je ouders hebben nou opgedeelde assets. En zij is boos. Maar je zus doet eigenlijk niks. Jij bent altijd bij allebei ouders. Dus het is een situatie waar heel veel van jullie... Deze scorpion is echt boos. Maar mensen gaan recognizen dat, ja... is een keiharde factor tussen u en je zus. Maar het is een factor dat, ja, waar was je zus? Meestal van de tijd was ze niet aanwezig. Of ze kan niet komen op de ziekenhuis of waar je ouders is ingezeten. Dus dit soort van situatie komt op. En dan mensen gaan nou recognize, ja, it is wat it is. En ik zie verdriet voor deze scorpion person. Vanwege dat mensen recognize. Deze scorpion person is niet helemaal eerlijk en oprecht. En mensen komen achter en recognize wat is gebeurd. De energy van de Prince of Cup is dat... ik zie een corporation is blij met jullie vismensen om iets laten te zien. Een corporation is heel blij omdat jullie vismensen staan stevig op in je schoenen over een situatie. En nou, een corporation wil wel een situatie oplossen. Oké? Perfectionist is de laatste energy. It is road, it is positive. Heel veel van jullie vismensen krijgen je energy terug. Jullie vismensen is nou de stress dat je had met een Leo en een boodschap person is now over. It is a stressful tijdspannen dat je bent ontspannen nou vanwege some sort of a stress dat jullie hadden meegemaakt, oké? En de stress is now over. An eind is here for a vesical person. Mensen recognize the logens and deceptiveness voor een steermaak of steenbokman en een vesical vrouw. En recognize the fault spelen van deze twee mensen en wat deze twee mensen hebben gedaan. Mensen komen achter, want echt wel verdriet, omdat mensen krijgen de waarheid. Dat een weeskal en een steermaak of steenbok hebben iets gedaan dat was niet door de bocht. Heel veel geheim houden over some sort of a contractual overeenkomst that was created that was niet gebaseerd op feiten. Mensen krijgen data en informatie en recognize de oneerlijkheid en de geheim dat surround heel veel mensen. En mensen krijgen inzicht en recognize de oneerlijkheid. Verdriet en heel veel verdriet is hier omdat mensen nou recognize dat een boodschapper en een Leo created a fraud. En daar komen jullie vismensen weg van deze problematische situatie en uit een oneerlijkheid dat was creëerd surrounding jullie. A new start is hier voor jullie vismensen.
And there's a new start, a positive new start come up for you, this mensen. Now, deze maand van November is Oranje. Oranje is the licht frequency of Metatron. 71 is 8, it is infinity, it is een situatie waar in deze maand alles dat gebeurt, het heeft mee te maken met karma, het heeft mee te maken met dingen, les dat je moet opnieuw leren. En het is nou tijd om te verbreken dus, oké? Dames en heren, ik wens je een fijne tijdslijn, een fijne november. Namaste, tot volgende keer.